vir my sê wat gaan hier aan hier in Olyfbergstraat? Mevrouw, dat heeft mos gereend, ja? Hierheen water het al weggegaan uit de borrel, je klomp water, dus ik moest nog die water wat opborrelen. Die water is nou ongeveer meer dan 2 maanden, ja. En die council kom je uit 10 man, ja, die is een gemeenschapswerk, mevrouw. Maar ons doen ook die week voor alle. Die kinders krijgen die mensen, ze karren krijgen, mensen wat vallen met bikes, ja, hier is gaten, groot gaten, mevrouw. Dan vallen ze, hier is een groot man gevallen. Die man is zo 60 something, like, hij heeft bij je zeer gekregen. Daar had nou een kind gedacht en die groot rein geval, hij trainen is bij je diep. Hij kan zijn kop bloeien, daar gaan zijn mannen voor het hospitaal toe nemen. Vanoggend 7 o'clock toe, begin ik al te veel in die pad al, mevrouw. En als koud, elke aan, als koud is, klaar koud aan, maakt het water die pad is nog kouder. En dus ik zeg, die kennis, als je veilig voor die kennis is, kijk wat er nou gebeurt. Wat het gebeur met die seun? Hij het oor die pad aangekomen om die kant toe te komen lopen en toen val hij in die draai. En hij heeft een gat in zijn kop en ik was nou op pad naar het hospitaal toe samen. Denk je dit zou verhoed gebeuren, dit zou niet gebeuren als de stad Kaapstad hulle weer komt? Dat zou verhoed geweest zijn met dame, want ons het nog al lang gesukkel met hulle. Ik heb videofoto's op mijn phone, wat ons gister gedoen het in die patten. Dat moet nou al opgeklaard worden. Hulle was al een klomp keer het hulle uitgekomen. Hulle het nog niks terugvoering gegeven aan ons nie. So daar is een groot risico dat die kinders kan seer kry. Enige een, het nou ongelukkig het nog gebeur vandag met my kind, maar het kan met enige iemand se kinders gebeur.